Het was voorbestemd om de groene fakkel over te nemen van mijn pa en mijn onkels. En ja, het uitgeroeid tot de fanatiekste van de familie. Geboren in een groen nest. En de eerste voetbalpassen waren in de voetbalschool van Cerkelbrugge. En dan mocht je met de ploeg de zaterdag of de zondag naar de matchen gaan kijken in het stadion. En dan binnenkwam in dat groot stadion en zag dat de eerste ploeg spelen. Dat was als klein jongetje. Dat is dan een droom om dat later ook te doen. Vroeger ging mijn mama van haar 8 jaar ook altijd mee met haar papa. Maar nu doe ik dat ook met mijn papa. Was dat wel leuk om te zien met zo'n groot veld en zoveel supporters. Zo de eerste keer, dat zie ik niet vaak. De eerste keer binnenkomen in het stadion, dat verandert eigenlijk niet. Dat is binnenkomen en dat voelt eigenlijk als een thuis. En het eerste moment had ik dat ook wel. Voornamelijk omringd door familie. Meer een deel van de mensen komt het eigenlijk op hetzelfde neer. Van een vader, van een grootvader, dat de liefde eigenlijk voor Cerkel komt, is van bloed doorgegeven. Het groen bloed, zoals we zo misschien kunnen gaan zeggen. Dat is natuurlijk je droom voor voetballer te worden. Rotti was dan een beetje jeugdtrainer bij de Cerkel en hij is dan een paar keer in mijn dorp geweest. En ik speelde aan 16, 17 jaar wel bij de amateurs, maar dat was wel op het hoogste niveau van de amateurs. En zo heb ik een keer 4 dagen mogen komen testen in Brugge. Oefenwedstrijd was een RWDM met de belofte. Het was op een gegeven moment een cornerbal en ik duikte naartoe en ik kom in contact met de keeper en mijn wenkbrauw lag open. En ik mocht eigenlijk van de verzorger niet meer terug, maar ik wilde maar altijd graag me bewijzen. Maar ja, blijkbaar had ik toch weer een indruk gemaakt. Ik zei tegen mijn moeder, ik ga naar Brugge. Bij mijn geboorte was het eerste cadeautje dat ik kreeg, blijkbaar, dat heb ik van horen vertellen, van mijn opa, was dit beertje. Om meteen het kind welkom te heten in een groen-zwarte familie, was dat meteen een groen-zwart knuffeltje kopen. Het was wel geen cirkelknuffel, maar kijk. Zulte uit 2003 was mijn eerste cirkelwedstrijd. Ja. Dat ik me kan herinneren. Dat was mogelijk dat wij daar kampioen speelden, maar ik denk dat daar 1-1 is geworden. En uiteindelijk moesten we nog een week wachten om thuis tegen Dessel kampioen te worden. Ik was 7 jaar toen ik naar mijn eerste wedstrijd ging gaan kijken voor Cerkelbrugge. En als ik ouder begon te worden, ging ik gans alleen op mijn eindje, heel alleen naar de wedstrijd allemaal. Allemaal. Cerkelbrugge speelde een oefenmatch een woensdagavond in Sedan. Er was daar 1 supporter. De Didi was daar. En dan, ja, achter een tijdje zijn ze mij komen vragen. Ik weet niet hoe dat komt. Ze hadden een materiaalman nodig. Ik ben het materiaalman geworden op Cerkel. Ik ben dat nu nog altijd.